Joske en Jori. En natuurlijk de organisator en de oprichter Wim Jennis van het Tiener Vastelovensconcours. Ja, gefeliciteerd. Afgelopen zaterdag gewonnen. Ja, klopt. Hoe ging het? Hoe was het? Ja, heel spannend. Ja, er waren heel goede nummers. En, Want hoeveel concurrenten had je? 15 in de finale. Ja. Ja. Dus dat was echt afwachten. En hoe heb je die eruit gewerkt? Door gewoon keihard als beste doen natuurlijk. Want worden het allemaal hele verschillende nummers? Verschillende stijlen? Ja, natuurlijk ook omdat iedereen zijn eigen dialect heeft. Ja. Maakt het al een heel ander nummer, vind ik. Het waren 15 hele leuke nummers, vond ik. Dus het was erg spannend. Ja, en jij wordt de beste. Ja, Wim, terechte winnaar. Absoluut. Ja, was de jury unaniem het hierover eens? De jury was unaniem, ja. Ja, ze zaten zeker. Het niveau lag inderdaad hoog, zeer hoog. Ja. En het zat allemaal vrij kort bij elkaar. Maar er zat geen jurylid in. Dat is onderaan het stand bewijzen. Nee, want het is nu al voor de derde keer dat het Tiener Vastelovens liedjesconcours georganiseerd wordt. Ja. Groot succes. Groot succes, ja. Hoe is het ooit ontstaan? Ja, dat is heel bazaal eigenlijk. Mijn dochter die deed aan het KVL met. En mocht vervolgens niet meer meedoen, want er was geen concours, er was niks. Dus tot 12 jaar, hè? Tot 12 jaar, ja. En toen keek ze me aan en zei ze, dat moest je organiseren. En zo eigenlijk is het zo simpel is het gegaan en dat is even begonnen. En dan heb ik een collega of een dorpsgenoot gebeld, waarvan ik wist dat hij ook graag organiseren deed. En zei volgens mij, ga je mijn dochter naar de goed idee, zelf wel eens gaan praten. En zo is het ontstaan. Jeetje, door die dochter. Ja, heel leuk, ja. Ja, jij hebt 2 jaar geleden ook al gewonnen. En hoe weer? Je zit 17 en 18, dus dit is volgens mij dan het laatste jaar dat je met mogen doen, hè? Ja, dat klopt, ja. En wat gaat je volgend jaar doen, hè? Ja, hopen naar het LWK. Hè? Ja? Ja, dat zou je leuk zien. Ja, dat kun je even opgeven, toch? Ja, klopt. Dat is, Ja, dat kan wel. Ja, superleuk. Ja, een liedje. Hoe ga je het over? Ja, het gaat erover dat de carnaval voor de deur staat. Dat het nou gaat gebeuren. Het is een heel gezellig nummer en een vrolijk nummer. Heb je dat zelf geschreven? Nee, de tekst is gemaakt door Cor Kupers. Ja. En de muziek is geschreven door Thijs Kleven. Dus je hebt echt professionele mensen ingehuurd ervoor? Ja. Klopt. Dat is het halve werk, hè? Een goed geschreven liedje, goede muziek. Maar daar werd natuurlijk niet alleen op gelet, hè? Niet alleen om de tekst, om de muziek. Nee, waar let de jury nog meer op? De tekst is natuurlijk belangrijk. Muziek is het allerbelangrijkste. De tekst is belangrijk. Maar er werd ook naar tieneroriginaliteit gekeken en naar de presentatie. Hoe brengen en dat zijn natuurlijk ervaren krachten. Die weten precies wie dat werkt en wie ze met een glimlach het publiek eens bespelen. Hetgeen ze ook gedaan hebben. Ja, het publiek bezingt meer dan 1000 man maar liefst. Word je zenuwachtig? Hoe ging dat? Ja, ik was al heel zenuwachtig en Jori ook. Dat wist ik wel. Ja, en hoe bereid je je er dan voor als je achter in de coulissen staat? Hoe gaat het dan? Ja, hoe gaat dat dan? Zorg dat je rustig blijft, een beetje bewegen en een beetje inzingen. En dan hopelijk de zenuwen onder controle te krijgen. Ja, als de muziek start, dan is alles weg? Dan is alles weg. Ja, dan geeft ze dich helemaal. Ja, elkaar van tevoren nog even oppeppen, van goed lachen. En hoe reageerde het publiek op het liedje? Hoe was de stemming in de zaal? Ja, we waren als allerlaatste, dus iedereen had natuurlijk de stemming er al goed in zitten. Maar ik vond dat het publiek keileuk reageerde. Heel leuk. Ja, dat was een beetje heis, liedjes Ja, wel. dat klopt. Heb je het heilige feest dit weekend? Of voor alle spanning en voor alle spanning. Alles wat er is gebeurd. Ja, en je moet zo meteen nog een keer zingen, maar dat gaat helemaal goed komen, toch? Goed ja, 15 februari werd het hier bij TV Limburg uitgezonden. Heet het dan ook het TVK. Ja, volgend jaar. We hebben diverse kandidaatstellingen, maar we gaan nog niet zeggen hoe het gaat werken. Maar het gaat in ieder geval een vierde editie komen. Het gaat een vierde editie komen. Absoluut, nog groter. Dat vragen we ons af. Of we het niet, we noemen het zelf het Limburgs leukste liedjesconcours. Of we dat zo moeten houden zoals het nu is, want het is goed. Ja. En of ze nog door moet gaan en door de problemen die daarmee komen op de hals moet houden. Dus we zijn er een beetje in dubio doorgroeien of het zo laten. Ja. Maar dat zal de tijd zal het leren. We zullen kijken wat gaat gebeuren. Maar dit was op zich een opzet. Wat voor een gedachte hij uiteindelijk. Maar nee toen van begonnen. Nee toen je begonnen. Nee, dat had niet toen die dochter met dat plan kwam. Nee. Ja, Joske en Jori, jij mag alvast Clarkenson voor een winnende liedje te gaan zingen. Ja, klopt. De titel nog een keer voor ons. Nou gaat het gebeuren. Nou, het gaat binnen gebeuren. Gaan Clarkson. Ja, Wim, doe op zich het vast een cd. Ja, we hebben een cd laten maken. Bij Milestone, er staan alle 15 liedjes op.
het is een cd die echt heel dwars door Limburg heen gaat. Zowel de afkomst, hoe de mensen allemaal vandaan komen, finalisten vandaan komen. Maar het leuke is ook de diversiteit van de cd. En wie in alle regio's op verschillende manieren de carnavalsmuziek werd ingevuld. En het grote verschil, het is eigenlijk een heel extreem groot verschil tussen Noord en Zuid. En dan moet ik ook bij zeggen dat Noord het al 3 keer gewonnen heeft. Dus wat dat betreft, concourstechnisch zijn ze misschien wat slimmer op dit moment. Maar het echt leuke is dat het zo divers is. Ja, want dat wil je geloof ik ook echt stimuleren. Dat het niet meer echt de traditionele carnavalsliedjes zijn, maar er is nu house en reggae. En... De elke mogelijke variant is wel daar rock'n'roll voor erin zitten, disco voor erin zitten, dansa kadura zit erin. Er zitten alle mogelijke variaties in. En dat maakt het heel erg leuk. En wellicht een nieuwe tendens in de carnavalsmuziek. Ja. Hoewel ik niks negatiefs heb over de traditionele muziek. Nee, maar een beetje vernieuwing is altijd vernieuwing is goed, toch? ja. En het zal mooi zijn als dat vanuit de tieners gaat gebeuren.